die dag, we staan hier op Spookbult. Het was nog verleden jaar geweest. We staan hier op Spookbult. Maar het is nou niet, ik kan een Piet hier aan de kant, dat is niet hier aan de kant. Daar staan zo'n miereis. Je hebt aan die allerlei miereis gezien. Daar staan hier zo'n singhuisje, zo'n kleintje. Daar toos gebleven. Onze hoenders is nou nog klaar. En Piet heeft nou net een beetje daar begint trekken. Nou was leer die aan. Als leer. Nou luister eens. Hier is singhuis krap nou zoiets hier. Loop nou allemaal met singhuis. En hij krap hier. En als luister nou maar gewoon raak bang. Dat is 300 was er nou net 2. Piet die andere in de dood geslagen. Maar nou raak je gewoon aan bang en gewoon heel. Om Piet maakt me wakker, hè. Bijrens kreeg ik wakker. Hoor hier. Wat is het, om Piet? Ik hoor hier. Nee, maar ik hoor wat. Het lijkt een spoken. En Piet zegt mij, is wat je zei, een spoken. Nou, hoe nou, Piet? Moet het nou opvliegen, ja? Of wat moet het maken? Nee, hoe leer luisteren om wat je alles doet. Ga naar die kookhuis in. Luister. Luister. Haar niet kookhuis. Hij werkt al haar niet kookhuis in. Goeie goed om, hij werkt al haar. Hoe laat horen ze hier? Hoe jij die hoenders hier op die vlak en die hoenders kraaien nu. Die ogen staan op. Dat is zeker goed. Maar ik ben zomaar lelijk gemoord, maar dat is niet sporen. Dus ja, kom Piet, kom jij hier. Hoe lang tekje sporen we die liggen. En Piet moet die maar zeker een man geweest, die rode man, hij loopt rond, zijn naam is Karel. Maar dat is zeker Karel geweest. Hoe kan het hij wezen? Hij zal aan mij iets in ons zo doen. Nou maar Piet, hij zal aan me zeker niet. Hier komen klankjes met die dankie kaar. Klankjes zitten mij gauw. Maar ik en hij is nog een beetje veer uit elkaar. Kom mee, oh zei van mij, jong Barn. Hij praat me zo. Barn, tanah sih, je moet me vandaag met dankje zelf vangen. Ik zei hem, ja, ik weet nou niet. Nou maar, het is wel een ander wel een tanah sana, je moet zelf een dankje vandaag kan vangen. Oké, ik zei hem nou, laat loop. We gaan. Hier, ja, hij loopt om hoe staan in stofkant. Zo, dus zei nee. Die man er weer vandaag die stofkant zo draaien. Laat hij die stofkant draaien. Ga naar oom en zien, hier staan die wel dankjes. Maak bij elkaar. Walam daarna zei. Kijk daar loopt hij merkje. Vooraan. Hou zelf aan. Hoe komt dat vooraan? Wat moet je als een merk nou? Dus je hebt daarna zei, stil. Hier komt een pan van die bicycle aangereden. En hoe daarna stil laat. Rij mij zo uit aan zijn mee. Daarna vraag, hoe zit dat jou? Hoe is rem ze vandaag? En hoe jij rijdt? Vandaag jong, kom ik zeggen over jou. Waar broekzak? Om pans, zijn pans. Kom ik bij jullie waar loopt broekzak? Ook een dankje. Kijk daar en je het kopjes aan ook kan. Daar loopt broekzak. Hoe jij dan het nou? Als met hem lapal. We gaan met die kar haar af. En van zei voor ons, moet je vannacht rijden. We gaan haar af, wanneer die stoppen draaien, hier de knukken is het niet zo. Volgens mij wat was, kom krijg hier de laatste knukken vallen van die kar af. Doef, hier later die kar vallen. Maar hier die dank is weer in nou. En dan van kom. Zingen, mijn kop bloeien. We gaan, ons het niks met de kop bloeien te doen, ons met een rij voor broekzak op aan die water af. Ons moet alleen ook nog bij die waterloop krijgen. Haar komen ons pan nou uit. We zeggen op ons, ik zal mijn broekzak zelf gaan. Ik zal hem gaan. Kom, ik wijs voor jou. Ik zal hem zelf gaan, maar ik wijs vandaag voor jou. Hij kwam Gert bij zijn haar. Dat is ook mijn oom. Zijn jullie dan ik afhangen, joh? Ik zei hem, Gert, ik weet nou niet. Hij denkt, is dat zo rof? Ik zei hem, Gert, het lijkt voor mij dat ik zo rof is. Hij kwam Gert plaaks haar. Ik zei,
Ik ga jullie helpen, man. De donkey zijn broekzak, man. Ik kan hem gaan leren, man. Ik zal hem helpen. Ik help vangen je nou wat, man. Ik zal hem vangen, wat. Dus hij ons, goed, ik kom hem zelf. Ik kan wel Gert Plaks. Dus hij Gert Plaks erom. Ik ga helemaal niet blijven. Ik vang mijn broekzak, maar die donkey zijn, maar. Toen kwam Jerry Bees met die donkey kaart. En dat is nou nagezet. Hoe zei Jerry Bees als een Gert Bees in zijn zien, Jerry. Oma, hoe kan maar een broekzak vangen, oma. Maatjes, je mag toestigen, oma. Een pan zei, goed, ik van Sylvia, van hier, dank u. En moeder zei, wat koop je zo kan bij nou gaan. Ons gaan. Ons hier. Ik zei, toen een pan zei, nou. Goed. Slaat hem naar de leeksoos, nou zie. Jerry, dank u, Plaks. Dus ik kom pans met hem mislaat, hij is een schillemmer. En Jerry haalt er. Maar een pans hem nou vat aan die oren. Hoe slaat hij voor een pans met die kop, dat een pans leert. Hoe zei je, maar broekzak gaan, man. Ik geloof van, man. Ik broekzak. Hoe zei een pans, goed, ik ga nu gewoon opslaat die. Daar is Gert Plaks van, laat ons zien. Hoe zei Gert Plaks ermee. Ik moet hem komen helpen als hij meer. Dus ik zie zo maar. Oh nee, waarom kom je helpen? Toen zei Jerry Bees, maar waarom laat ik kak, oma? Je hebt hem nou, oma. Hoe helpen hem, oma? Nou, hoe helpen ik hem? En die ook zei van hem ook met die tang vatten en zijn onderlip vast bij. Ik kwam die tang. Toen zei hij, ik zal hem zeer maken, zo sterk wordt niet. Zo rood moet hem weer niet. En dan zijn plat zo onder die zo'n begint tegen water. Als je het dan maar toe daar moet hem, ons kruim niet in, lekker in die hand. Maar dan zo op schimmer wordt. Hoe kwam klankjes, toen kom je het klankjes. Als toen jetten ze hem nou, toen spannen ze hem achter in die kaarten. Dan willen ze haar opgaan. En waar is die kaarten nou zo zwaar, die dankjes kregen nou? Om niet wegnemen, die dankjes wakker dankjes. En die dankjes tap. Klankjes slaat en die dankjes tap. Vorige keer had ik zo vang, ik zie mijn schouders spoken. En ik zo vang, toen zit daar zo op die, hier langs die currybos, zo op die rivierwal. Ik zei, Gerrit, zeker. Toen zei, klankjes. Jullie mensen, wat hier op hierdie karas, gebrust in vrede. Hij weet mis nou niet wie dat is. Toen zei opa, goed, dus op het drill. Zei, op het drill, gebrust in vrede. Toen zei klankjes, op het drill, gebrust in vrede. Toen zei opa, niet zo, niet jou. Goed, op het drill, gebrust in vrede. Dankbaar, zei hij ook. Nou is die kaart niet liggen, dus gaan naar op. Het is te sterk draaien. Maar dat is nou net leuk omgaan. Toen trek je dankjes onmiddellijk af en dat is niet zwaar, Toen zei pas, goed die mensen, klim af. Alsjeblieft van die camera. Onze trainer is wegkomen. Toen zei je bij je, kak oma. Je kent elkaar oma. Je is al kak op elkaar oma. Je zever oma. Jerry Bees, hoe zei een pas, goed Jerry Bees, jouw kaart is nou zwaar terug. Toen is ik jullie gezien. Toen zing je over jaloersbak en zei, jaloersbakkie, zwaar zal jij krijgen. Nou, ons rijden. En wat is hier na die huis toe komen, toen die kaars waren. Roos zo kijk, toen Jerry Bees haar wonder. Toen zei een pas, zwaar zal jij krijgen. Toen komen ze uiteindelijk bij die kajonos. Zwaar naar etnos. Zit voor de broekzak op je knieën ter nos lossen, man. Zit in die kralen. Slaap wordt nou. Dat is je in de story.